De Ronde van Vlaanderen staat bekend om korte, steile klimmetjes. Maar die heuvels die worden niet heel veel hoger dan 150 meter. Dus hoe krijg je het nou voor elkaar om van die steile hellinkjes te maken met het lage relief? Ik geef je een recept voor het bereiden van een Vlaamse heuvel. Stap 1. Maak een ondergrond die bestaat uit twee lagen. Aan de ene kant vette kleien die zacht zijn en makkelijk te eroderen. En aan de andere kant sterke zandstenen die bestaan uit kwartskorrels die aan elkaar gekit zitten met ijzer, waardoor deze stenen die roestbruine kleur hebben. Hier zijn die gesteenten afgezet in een ondiepe zee meer dan 10 miljoen jaar geleden, toen het zeeniveau hoger stond en het land wat lager lag. Stap 2. Verlaag het zeeniveau, laat het land rijzen en erosie neemt het over. Zolang die zandstenen de heuveltoppen vormen, worden de kleien die eronder liggen beschermd tegen erosie. Maar zodra een rivier de zanden heeft opgeruimd, kan ze snel insnijden in de zachte kleien eronder en krijgen we steile hellingen. En er zijn nog meer ingrediënten in dit recept. Stap 3. Voeg een regenachtige winter toe. Als er meer dan 100 mm regen valt in een maand, wat hier nog wel eens wil gebeuren, dan kan de klei zich vol water zuigen. En hellingen van 5 of 10% of meer, die kunnen ineens verglijden. En dat noemen we aardverschuivingen. En dat is precies wat er hier gebeurd is. Over een afstand van 100 meter ongeveer, is de zijkant van de helling ineens weggezakt. En de weg die er bovenop lag ook. En meters naar beneden geschoven, binnen een paar seconden. En dat kun je zien aan de bomen, die allemaal scheef staan naar de weg toe. Aardverschuivingen zoals deze, die kosten Vlaanderen ieder jaar 50 miljoen euro of meer. Door dit soort aardverschuivingen worden toch al steile hellingen zoals de Paterberg naar de top toe nog een stukje steiler. En tot slot, als kers op de taart, strooi er wat kasseien over om het echt onbeklimbaar te maken en we kunnen aan tafel. Eet smakelijk!